Uit onderzoek is gebleken dat jongeren onder de 18 jaar nog makkelijk aan drank kunnen komen. Vooral bij cafetaria gaat het niet goed. Maar in 27% van de gevallen wordt alcoholverkoop aan jongeren geweigerd. Nou, dat gaan we testen. En dat doen we met Marijn. Yes. 16 jaar, hè? Ja, 16 jaar inderdaad. En ik ga naar de cafetaria toe, vraag of ik een biertje mag kopen. En dan kijken of ik het meekrijg. Nou, dat gaan we eens even uitzoeken. Laten we het testen. Hoi. Mag ik een biertje en een frikandel, alsjeblieft? Yes. Wel jouw idee, mag ik zien? Ja, mag. Ben je 17, toch? Ja. Ja. Okay. Sorry. Oké. Nee, dan houd het op. Jij hebt meteen in de gaten dat er iets los was? Ja, hij zag er een beetje jong uit en hij was ook een beetje zenuwachtig. Dus ik dacht, nou, ik zal even zijn idee vragen. Hey, mag ik een frikandel en een biertje, alsjeblieft? Mag ik wel heel legitimatie zien? Natuurlijk mag dat. Ik heb veel informaties. Oude broer. Ja. Yes. Aasje. We hebben het gefixt. Was het makkelijk of werden er nog vragen gesteld? Nee, ze vroeg me mijn identiteitsbewijs. Ze keek er even in en toen zei ze ja, oké. Okay. Nou, ik heb ook wel trek nog in een kroketje. Dus een biertje en een kroketje graag. Nou, ja, laten we dat doen. Okay, ja. Een kroket en een biertje erbij. Yep. Yes. Yes, dankjewel. Doeg. Dit keer hebben ze geen eens om idee gevraagd. Of zei gewoon, ik pakte hem en zei van, oké, is dat het? Ja, nou, betalen, klaar. Nou ja, waar het beter kan, en dat kan ook echt, moet het ook beter. Dat vinden wij. Dus we vinden dat we met z'n allen ervoor moeten zorgen dat jongeren onder de 18 geen alcohol meer kunnen kopen. En dat geldt ook bij ons in de horeca en dus ook in de snackbars en de cafetaria. Nou, dit is de buit, Marijn, van de 4 cafetaria die we bezocht hebben. Ja, bij 3 was het raak. Ja. Ik sta er echt van te kijken. Ja, het is heel makkelijk gegaan. Ik wist eigenlijk niet dat zo... Ja, eigenlijk makkelijk was dus. Nou, ben je pas 16, dus het kroketje mag je houden. Dankjewel. En deze? Oh, ja, die is voor jou. Dankjewel.